Welcome to the Greenhouse Curacao restaurant. Here at the Greenhouse Curacao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het aantal werknemers bij het Curaçao Medical Center dat is besmet met het coronavirus is de afgelopen periode flink gestegen. Daarom heeft het ziekenhuis bekendgemaakt dat ze voorlopig enkele operaties annuleren. Patiënten die niet kunnen worden geopereerd zullen deze week worden gebeld. De afspraken bij de polyklinieken gaan gewoon door. In totaal hebben sinds het begin van de pandemie 47 personeelsleden van het ziekenhuis positief getest voor het coronavirus. Daarvan zijn nu 27 gevallen actief en zijn inmiddels 20 werknemers hersteld. Een Curaçaoenaar is vorige week aangehouden in een groot onderzoek naar corruptie en cocaïnesmokkel in de Rotterdamse haven. De Curaçaoenaar zou een netwerk leiden van mensen die cocaïne uit containers in de haven halen. De politie en FIOD in Nederland hebben onlangs 13 verdachten opgepakt in een onderzoek naar georganiseerde misdaad in de Rotterdamse haven. De voormalige politieagent Brian H., afkomstig uit Curaçao, zou een leidende rol in die zaak hebben gespeeld. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Iedereen die deze week over de Julianabrug heeft gereden, heeft ze kunnen zien. Hoog in enkele lantaarnpalen op de top van de Julianabrug hangen vlaggen van de partij PAN, Partido Alianza Novo van Amado Royer. Maar de extra meldt vandaag dat Royer een telefoontje van de politie heeft gekregen. Hij moet zijn vlaggen zo snel mogelijk weghalen, want het is verboden politieke uitingen op de Julianabrug op te hangen. Gisteren werd het begin gemaakt van een grote onderhoudsbeurt van de Julianabrug. Volgens minister Zita Jezus Lietu van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning duurt het onderhoud zeker 2 jaar en is er een bedrag van 7 miljoen gulden mee gemoeid. Ook biedt het werkgelegenheid aan veel mensen. De Julianabrug is 56 jaar oud. Onderhoud is nodig, aldus de minister, maar ze benadrukt dat de brug niet in slechte staat is. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Het is enige tijd geleden, maar het CEOS heeft gelijk gekregen in een rechtszaak die ze hebben aangespannen tegen de minister van Volksgezondheid. In 2017 kortte de toenmalige minister van Volksgezondheid, Suzy Camelia Reumer, op de begroting voor het CEOS. Nou, nu blijkt, volgens de rechter, was dat onzorgvuldig en daarmee heeft het CEOS gelijk gekregen. We zitten midden in de regentijd en dat leidt tot veel water op Curaçao. De Extra plaatst vandaag foto's van de greppels bij Suikertuintje die vol met water zitten. Als de afwatering niet snel genoeg gaat, lopen de greppels vol. En dat is een goede waarschuwing, want de greppels op Curaçao, ofwel rooien, moeten schoongemaakt worden voor als er weer meer regen valt. De verkeerslichten aan de Schottegatweg Noord zijn al enige tijd niet in gebruik. Gisteren leidde dat tot een ongeluk op de kruising van de Schottegatweg Noord en de Wilhelminalaan.
Uiteindelijk is 1 persoon gewond geraakt, maar zijn veel auto's ernstig beschadigd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.